Hup. Ja. Dus hoe lang is het? In de eerste instantie wilden we de bus weer rondbrengen waar hij geboren is. Hij is ooit maken in Texas. En daar hebben wij hellen. En die man die zei van ja, het gaat me aan het hart, want ik wil hem zelf zo graag broeken. En degene die hem vervoerd had, die zei van hij zou het heel wat waarderen als er kleren is, als er riet, dan dat er een westjocht. En je lever je hem daar dan weer in? Nee. Nee, als we weer terugkomen, dan blijven we hier rondtuffen. Ja. Dan gaan we hier mee rijden. En dan hebben we de nieuwste TomTom. Er staan 3 letters op, ZON. En die zoeken we dan op. De zon. En nou ja, voordat wij eens een keer een fout meidje en het is toch wel koud, hè, want we willen er eens warmpjes bij zitten blijven. Dan hebben we een houtkachel en wij sprokkelen juist hout onderwijs altijd. Dus dat is ook weer heel gezellig. Dit is een salamander. Boondocking heet dat in Amerika. Ja. Dat is daar gaan staan waar je staan wilt. En op aanbeveling van anderen, van boeren of wat ook. Dan kun je daar naartoe of daar naartoe. En zo willen we eigenlijk een beetje rond rijden. Moet je kijken. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music. Als wij op reis zijn, dan zorgen we dat we altijd een volle tank hebben. En dan kunnen we intenseren op onze diesel koken. Maar we kunnen bijvoorbeeld de groepenwij, zoals wetter, hier uithellen, want we hebben een filtersysteem en een vitalisator erin. En bovendien, Henk is hartstikke handig. Ik ken de auto altijd meidje, waar ik binnen, het lukt Henk. En ik heb me gespecialiseerd in IT uitboeten. En geneesopleiding, die een kruidengeneeskunde opleiding die een. Dus ja, wij denken dat we off-grid kennen. En dat is dus doellijk, want alle mensen weten het beste wat voor hen is. Maar wij willen ons eigen ding maken. De buitenkant is oud. Echt van 1950, schoolbus uit Texas. En wat eronder is allemaal modern nieuw. En er zit airco in, er zit cruise control in, er zit een automaatversnelling in. En het is allemaal nieuw. Nou, voor een korte rondleiding is het misschien leuk dat ik dit even vertel. Onder het matras, wat er stakelijk in komt, zit een schoon watertoevoer. En we halen linnig maar koud water, omdat wij vinden dat wij toch net naar de winter willen. Maar dit is dus gewoon je naar je huis. Ja. Weet je wat het is? Het is in wezen je eigen leven. Hè? Als het er net van makkest worst, dan is het in eigen fout. En we hebben eigenlijk allebei op onze eigen manier ons best doen om het zo goed mogelijk voor alles te doen. En alles is op zijn plakjes kan. En nou wie is het beter als wij. Dus Ben die wil ons graag helpen en ze hele goede adviezen. Maar wij denken dat we nog net de man binnen. Dus we moeten maar slag in een rond te baan. Toch? Ja, dat doet hij zelf al wel. En als dit lukt, je weer rond, maar dan hebben we op zacht. Ik ben aan het sturen, zie je? Ja. Ja, dat is mooi.